Deki ukrabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. Sweet konaini ina datra uso paramaribo. Dis na presi pe you kan kong di ala datra siki. Den datra funu ekna dei nanga neti di ala yu datra sorgo. Aprese opo mofoneti ina weekend nanga lat neti. Te anutu hei srefi tawe kon nanga u egi siki wagi komitio. Te abun fanuru you kan kara concluti 1 to 4. Datra oso para maribo, you sorbo, na sorbo. Suriname altijd dichtbij, je sap toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama strana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not lo, tambri binu srefi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah. Kijkers, wij heten u van harte welkom en ik ben hier met mevrouw Ansani. Mevrouw An, hoe gaat het u? Dag Chris, fijn jou weer te zien en bij Cultuur. Dank u wel, mevrouw Ansani. Mevrouw Ansani, we zien heel veel zaken rond de regering gaande op dit moment. Er was een probleem over omtrent government take. Kunt u ons wat inlichting daarin? Nou, government take, dat is heel simpel. Wanneer de regering nu duidelijk maakt, het geld moet ergens vandaan gehaald worden, is de realiteit dat het geld steeds weer bij het volk wordt gehaald. Dit getergd volk dat al onder alle zaken rakende gezondheid, onderwijs, zichzelf te kunnen bedruipen om elke dag brood op de plank te zetten, die wordt steeds meer gepest. Wanneer er nu sprake is van government take en uiteindelijk de werkelijke situatie is dan geef ik dat concreet met een voorbeeld. Je tankt 50 liter. Op die 50 liter betaal je 10% BTW. Opgeteld met de government take die door de overheid wordt, zeg maar, ingehouden. Op die 50 liter brandstof geef je of betaal de overheid 678 SRD. Ik denk dat heel wat mensen moeten realiseren. Wanneer de regering zegt het geld moet ergens vandaan gehaald worden, heb ik vaker in verschillende meetings waar stelt de regering prioriteiten.
wanneer de regering steeds zegt money. Wanneer de minister van Financiën steeds bijna houdt, er is geen geld, er is geen geld. Dan breng ik een herinnering waar vele zaken, van het kopen van een hotel, het vliegen over de hele wereld rond, kost dat allemaal te geld. Het keuzes maken waarbij wij allemaal zeggen, is dit prioriteit? En uiteindelijk trek ik de conclusie, en niet alleen maar trekken, het is op basis van feiten. Deze regering zijn voor de kapitalisten. Wanneer 678 SRD een burger bij het tanken van 50 liter, maar de olieleveranciers krijgen van de overheid op 1 liter brandstof 1 SRD. Per maand is dat 32 miljoen op basis van 32 liter die wordt verkocht aan de burgers. En dat ontvangt de olieleveranciers 32 miljoen op maandbasis. Zijn de olieleveranciers nu oude rijden in onze maatschappij? Kijken we naar de OMO. Vanaf OMO-aantreden tijdens deze regering was de vraag, hoe is dat in godsnaam mogelijk zulke hoge rente voor de banken? Keer op keer gevraagd totdat de minister boos werd en zei, Sally, je moet nou niet boos worden. Je moet boos worden om de vorige regering. Natuurlijk moet ik boos worden. Als wij hier vragen om transparantie, als wij hier vragen om zaken beter naar de gemeenschap uit te leggen, wat is het antwoord van de minister? Anoniem. Want kwestie OMO is het volk moet het gelag betalen. Kwestie government aid, kwestie aankopen van een hotel, heeft het ministerie kamers nodig met bad en toilet en zwembad daar? Of krijg je dat gratis? Het bedrag is niet geheim, dat weten we allemaal. En heel veel zaken waar er geen transparantie is, die wij keer op keer vragen in DNA, antwoord nader. Met dit gegeven, wat ik opzom, waarom de regering voor de kapitalisten, was die BTW, de casino's, kregen toch vrijstelling van de BTW's? Zijn de casino's arme mensen? Dat kan men een heleboel uitleggen. Waarom? Dat gaat bij mij niet om. Wanneer ik mijn collega hier in DNA, meneer Cardo van de BLZ, je hebt een initiatiefwet ingediend, de BTW te verhogen. En je drukt het door, je tekent mee, fidelity bij de gemeenschap. Wanneer ik van de belastingen de informatie krijg dat de basisgoederen, dan moet ik van brood, melk, levensmiddelen, basisgoederen, allemaal nu ook. Ja, belast worden BTW. Dat zijn allemaal voorbeelden die ik opzom waarom deze regering voor de kapitalisten. En ik herhaal, elke burger die 50 liter tankt, ja, 10% BTW, die 360 die door de government wordt ingehouden, op 50 liter betaal je 678 SRD onthouden. En begrijp, van de week is weer met 1 SRD verhoogd. Dan heeft gevolg op alles. Van je service, van je bestuur, van de kleine bedrijf, allemaal gaat verhaald worden. Mooie verhalen van IMF, goed zo, goed uitgevoerd, koersgedeel, noem maar op. Dan is mijn vraag, voor wie werkt de regering? Voor de kapitalist als IMF? IMF is een money-making business. IMF
Het geld dat is geleend, moeten u en ik terugbetalen. Kortom, mooie volkenverhalen. De regering heeft het volk hard voorgelogen. De alleen ja volk, de vorige regering, en die vergelijking mag ik doen. De vorige regering had gewaagd om in zee met IMF. Na de eerste trans blijkt dat die pil niet te slikken is voor het volk. Het volk normaal. En de vorige regering heeft wel een sociaal contract met het volk. Die kiest ervoor, ik ga mijn volk niet laten pinaren door duurder water, elektriciteit, benzine, noem maar op. Alle subsidies weg. Deze regering had het volk hard voor gelogen, de man heet IMF. Wat doet hij? En dit allemaal zijn IMF-regels. Natuurlijk zegt IMF vol trots. Goed zo Suriname. Maar, ik zei net, is een money making business voor wie werd de regering, die sma aan de regering die zijn gekomen. Dan ben je verrest aan het akkie. Het volk verpaupert verder. Money no de, paisana heeft voor onderwijs, paisana heeft voor gezondheid, paisana heeft voor baby die voeding te hebben. Noem maar op. Maar je wordt opgehemeld door IMF, omdat je natuurlijk in de baan van dat IMF wil. Dus is mijn vraagstelling, voor wie werkt deze regering? Niet voor het volk, die al volk spreken. Mevrouw Anne, we zien ook, zoals u dan aangaf, de koersjes stabiel voor u. Maar aan de hand daarvan zeggen vele mensen van ja, de regering doet zijn of haar werk nu eindelijk goed. Wat vindt u daarvan? Dan is mijn antwoord, met alle regels die je in acht hebt genomen voor IMF, dat want dat Apina Salonitino, de bittere pil, de vraag is, was dit nodig? En wanneer je nu zegt, koers is stabiel, zijn die prijzen in de winkel stabiel? Waarvoor betaal je? Hoe betaal je? Wat betaal je? Hoeveel problemen zijn er niet in het onderwijs? Hoeveel problemen zijn er niet in het volksgezondheid? Dus je kan dat 1000 koers stabiel, die sma een koers stabiel. Ondernemers nu met hun handen in het haar vanwege de government deal. En dat is het gevolg van het beleid, die niet doorslag heeft op alle sectoren. Dat ook kan koers stabiel, ja, maar waarom trekken mensen weg, braindring, zowel onderwijs als verpleging? Kortom, je operatie, zei je doen, is geslaagd. Met alle mooie woorden van IMF. Maar een patiënt deed het in een film. Luister, operatie geslaagd, regering pleegt operatie aan de IMF, aan alle soort regels, maar een volk deed het in een film. Operatie geslaagd, patiënt is bezweken. Dat heb ik ook eerder via een ander medium gezien. Dus je kan tak 1000 stabiel, je kan tak 1000 goed rapport IMF. Jij hebt het volk dat niet beloofd. Hard, je neemt op je eigen volk. Nou, laat zeggen hoe de koers nu stabiel is. Is het mogelijk dat tot 1 december of tot volgend jaar mei de regering best wel veel kan doen voor het volk? De regering heeft veel geld. Want waar zijn al die inkomen? Om in deze actietransparantie naar DNA. Ja, we hebben nog 8 maanden. Als het volk zich weer laat pakken, weet u hoeveel ongelukken er al zijn in die afgelopen 4 jaar? Weet u hoeveel mensen dood zijn gegaan dat het niet hoeft? Weet u hoeveel schade al is aangericht met die brain drain? Verpleging weg, leerkrachten weg, kader weg. En weet u welke mensen meestal weg zijn?
tussen de 25 en 40. Mensen na 50 die kunnen niet meer, kunnen ook niet meer een aanbod op de arbeidsmarkt daarbuiten. En weet je wat dat betekent voor het land? Is deze schade nog te herstellen de eerstkomende jaren? Hoe lang geluk gezondheidszorg om voor werk die ze hebben verricht, maar niet op tijd worden betaald? Wat gaan ze nu doen? Mensen zoeken van het buiten. Die ga je weer in dollars moeten betalen. Het kwaad is al geschied. Schade is al aangericht. Men gaat het bedenken, maar het kalf is al verdronken. Dus ik zeg, regering heeft veel geld, ja. U weet, in DNA hadden we aangevraagd naar transparantie, kwestie survey. Ja? Zijn ze ooit komen uitleggen? Wanneer Eckhoff, de man van IMF, wel aangeeft, die zien de gelden niet op de centrale bank. Dan kan de regering zeggen, ik heb het uitgegeven. Maar als je uitgeeft, waarom is onderwijs op zijn gat? Waarom is volksgezondheid op zijn gat? Waarom trekken leerkrachten weg? Waarom trekken verpleegsters weg? Waar stelt je prioriteiten? Ik heb aangegeven. Ik zat in discussie met de minister in de Wat zou de minister mevrouw Sadi een verontschuldiging aanbieden? Voor de helft verontschuldiging aanbieden. U gaat bij het volk verontschuldiging aanbieden. Maar no, te laat. Na grati. Weet je, ik mag niet boos worden. Ook niet emotioneel. Maar dit zijn feitelijke situaties waar ik als volksvertegenwoordiger dagelijks word geconfronteerd met huilende mensen, recepten die ze niet kunnen kopen, medicijnen die ze niet kunnen vinden. Weet je wat voor problemen bij de jongeren? Voorbehoedsmiddelen niet te krijgen. Een vrouw moet van de ene, laatst sprak ik een man, bijna tranen in zijn ogen, mevrouw, ik ben al 6 apotheken voor voorbehoedsmiddelen voor mevrouw. Worden we ook nog gestraft op deze manier? Dat bedoel ik. Operatie van de 120%. Punt. 10 punt op anyone. De operatie is geslaagd, maar als patiënt deed het niet meer. Dank u wel, mevrouw Ansari. Ik denk dat u ons veel heeft geïnformeerd over dat alles, ook over de government day. Ik wil u natuurlijk bedanken, maar ik wil echt herhalen. De vorige regering was afgestapt van IMF omdat hij ziet dat het volk eronder gaat lijden. Het volk geloofde deze regering niet naar IMF, daarom hebben ze massaal gestemd. Dit zijn de feitelijke situaties wat ik net heb opgestemd over IMF. Operatie geslaagd, maar patiënt deed het. En ik blijf bij deze regering, ik noem ze criminelen in de woorden. Mooie verhalen, veel geld hebben ze. We zullen kijken in die 8 of 9 maanden wat ze met het geld gaan doen. Strooien voor het volk om stemmen te winnen, maar het kwaad is al geschied. Onderwijs is niet om te grappen, volksgezondheid is niet om te grappen. Daarmee wil ik dit deel afsluiten. Dank u wel, mevrouw Ansari.